أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. De eerste gebeurtenissen die plaatsvonden na de migratie, de factoren die leidden tot de slag bij Badr en de acties die de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam ondernam om de plannen en listen van de ongelovigen van Makka tegen te gaan, werden kort genoemd. Er waren ook enkele expedities en veldslagen die plaatsvonden voorafgaand aan de slag bij Badr. Ik zal deze kort vermelden en dan ook enkele details noemen met betrekking tot de voorbereidingen die de ongelovigen van Makkah maakten voor de strijd, inshallah. De expeditie van Hazrat Hamza radiyallahu ta'ala anhu was de eerste expeditie die plaatsvond tijdens Ramadan in het eerste jaar na de migratie naar Medina. Deze expeditie werd gestuurd door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en staat ook bekend als de expeditie van Saif al-Bahr. De vlag was wit en hij werd gedragen door Abu Marsad Ghanwi radiyallahu ta'ala anhu. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stuurde deze expeditie tijdens Ramadan in het eerste jaar na Hijra. En hij benoemde zijn oom van vaderskant, Hazrat Hamza bin Abdul Muttalib radiyallahu ta'ala anhu, als de leider. 30 muhajirin vergezelden hem. Deze individuen bereikten de kust van de Rode Zee door via Ais te gaan en ontmoetten een karavaan geleid door Abu Jahl die terugkeerde uit Syrië. Ais is de naam van een plaats die ongeveer 30 kilometer ten noorden van Rabigh ligt. In de omgeving van Thaniyatul Murah. En op een afstand van ongeveer 240 kilometer van Medina. Er was een waterput met de naam Zanabatul Ais, die dicht omringd was door acaciabomen en dergelijke. Om deze reden werd het gebied Ais genoemd. Dit was de thuisbasis van Banu Sulaim. De handelskaravanen van de Quraysh op weg naar Syrië trokken door dit gebied. Hoe dan ook, beide partijen vormden hun rijen voor de strijd en stonden tegenover elkaar. Het was heel goed mogelijk dat er een gevecht zou uitbreken, maar een stamhoofd beslechtte de zaak en beide partijen keerden terug. Dan is er de expeditie van Ubadah bin Harith. Tijdens Shawwal in het eerste jaar na Hijra stuurde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Ubadah bin Harith naar Saniyat al-Murah, nabij Rabigh, samen met 60 muhajirin. Daar ontmoetten ze Abu Sufyan en zijn cavalerie van 200 man. Beide partijen vuurden een aantal pijlen, maar een formeel gevecht kwam er niet. Hazrat Sa'ad bin Abi Waqqas was de eerste die die dag een pijl afvuurde. Een gevecht door middel van het afschieten van pijlen tussen de moslims en ongelovigen had nooit eerder plaatsgevonden. Als zodanig was dit de eerste pijl die werd afgeschoten door de moslims in de islamitische geschiedenis, waar Hazrat Sa'ad terecht trots op was. Hierna keerden beide partijen terug naar hun woningen. Thaniyat al-Murah ligt ten noordoosten van de stad Rabigh op een afstand van ongeveer 55 kilometer en op een afstand van 200 kilometer van Medina.
Hierna volgt de expeditie van Hazrat Sa'ad bin Abi Waqqas. Deze vond plaats in het eerste jaar na Hijra en volgens sommige meningen in het tweede jaar na Hijra. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam benoemde Hazrat Sa'ad bin Abi Waqqas als leider van 20 individuen en stuurde hen met de instructie om de vallei van Gharar niet over te steken. Ze vertrokken te voet. Ze bleven overdag verborgen en reisden 's nachts totdat ze Gharar bereikten. Hun doel was om de handelskaravaan van de Quraysh tegen te houden. Maar toen deze groep Gharar bereikte, kwamen ze erachter dat de karavaan de vorige dag al was gepasseerd. Daarom keerden ze terug zonder enige confrontatie. Over Gharar staat geschreven dat het water betekent dat stroomt terwijl het een luid geluid voortbrengt. Gharar is de naam van een plaats in de buurt van Juhfa in de regio van Hijaz. Dan is er de Ghazwa Waddan of Ghazwa Abwa, de expeditie van Abwa die plaatsvond in Safar 2 Hijri. In Safar 2 Hijri vertrok de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam richting Abwa of Waddan met 60 tot 70 muhajirin. Volgens de historicus Ibn Sa'd is dit de eerste expeditie waaraan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zelf deelnam. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam benoemde Hazrat Sa'ad bin Ubadah als leider van Medina in zijn afwezigheid. De heilige profeet bereikte Abwa met de bedoeling een handelskaravaan van de Quraysh tegen te houden, maar die was al vertrokken toen hij daar aankwam. Daar besloot de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een vredesverdrag met Makhshi bin Amr Zamri, opperhoofd van de Banu Zamra. Het verdrag bepaalde dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de Banu Zamra niet zou aanvallen, noch zouden de Banu Zamra enige actie ondernemen tegen hem of zich aansluiten bij enige oppositie tegen hem. Bovendien zouden zij geen vijand tegen hem helpen. Tijdens deze reis verbleef de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam 15 dagen buiten Medina. Wat betreft Waddan, er is vastgelegd dat dit een plaats is tussen Mekka en Medina en op een afstand van 13 kilometer van Abwa ligt, waar de gezegende moeder van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam begraven ligt. Het ligt ook op een afstand van ongeveer 100 kilometer van Juhfa. Ik noem de namen van deze plaatsen samen met enkele details, omdat sommige Ahmadis die voor Umrah naar die regio reizen, deze plaatsen willen bezoeken, nadat ze over hun geschiedenis hebben geleerd. Op deze manier raken zij bekend met deze gebieden. Ghazwa Bu'at vond plaats in Rabiul Awwal 2 Hijri, namelijk de expeditie van Bu'at. En de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam benoemde Hazrat Sa'ad bin Mu'az tot amir van Medina en ging samen met 2 metgezellen op weg om een karavaan van de Quraysh tegen te houden. Deze karavaan bestond uit Umayya bin Khalf, samen met 100 andere mensen van de Quraysh en 2500 kamelen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bereikte Bu'at in de buurt van Razwa. Maar ze kwamen daar niemand tegen en hierna keerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam terug naar Medina. De kleur van de vlag voor deze expeditie was wit en de vlaggendrager was Hazrat Sa'ad bin Abi Waqqas. Wat betreft Bu'at, het is opgetekend dat het bestond uit 2 bergen die behoorden tot de Jahina-stam, gelegen langs de route tussen Mekka en Syrië. En naast hen is de beroemde berg Razwa. Bu'at ligt ongeveer 100 kilometer van Medina. Ghazwa Ushara, de expeditie van Ushara. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ontving informatie dat een handelskaravaan van de Quraysh uit Mekka was vertrokken en de Mekkanen hadden al hun rijkdom in deze karavaan geïnvesteerd. Ze waren van plan om de winst te gebruiken om tegen de moslims te strijden. Daarom in Jamadi al-Ula, of volgens een andere overlevering in Jamadi al-Thaniya 2 Hijri, vertrok de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam uit Medina met 150 tot 200 mensen. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Ushara bereikte, hoorde hij dat de handelskaravaan daar al een paar dagen eerder was vertrokken. Ushara was de naam van een gebied tussen Mekka en Medina, nabij het gebied van Yambu, dat toebehoorde aan de Banu Mudlij.
De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bleef daar een paar dagen en sloot vredesverdragen met de bondgenoten van Banu Mudlij en Banu Zamra en keerde vervolgens terug naar Medina. Deze karavaan van de Quraysh was dezelfde die, na zijn terugkeer uit Syrië, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam er weer achteraan trok, wat uiteindelijk resulteerde in de slag bij Badr. Ghazwa Badr al-Ula, namelijk de expeditie van de eerste Badr. Binnen 10 dagen nadat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was teruggekeerd naar Medina, na de expeditie van Ushara, viel Qurs bin Jabir een wijde grond aan in Medina. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ging hem achterna. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam benoemde Hazrat Zaid bin Haritha als de emir van Medina. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bereikte een vallei nabij Badr genaamd Safwan. Safwan is een vallei in de buurt van Badr. Echter, Qurs bin Jabir was snel vooruit en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kon hem niet bereiken. Deze expeditie wordt ook wel Badr al-Ula genoemd, namelijk de eerste Badr. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam keerde vervolgens terug naar Medina. Dit wordt Badr al-Ula genoemd omdat het moslimleger Safwan bereikte dat vlakbij Badr ligt. Dit is wat is verklaard in Siratul Halabiyya. Met betrekking tot Qurs bin Jabir heeft Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib radiyallahu ta'ala anhu de volgende details geschreven. Deze overval van Qurs bin Jabir was geen kleine Bedouindaad van plundering. Het is veeleer zeker dat hij tegen de moslims was uitgegaan namens de Quraysh, met een bepaald motief. Het is zelfs zeer waarschijnlijk dat hij specifiek was gekomen met de bedoeling om de persoon van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te verwonden. Maar toen hij de moslims waakzaam vond, nam hij genoegen met het roven van hun kamelen en rende weg. Dit toont ook aan dat de Quraysh van Mekka van plan waren Medina binnen te vallen om de moslims volledig te vernietigen. Het moet ook niet vergeten worden dat de moslims al eerder toestemming hadden gekregen voor de jihad met het zwaard. En in een gevoel van zelfverdediging waren ze begonnen met een eerste plan van aanpak in dit opzicht ook. Echter, tot nu toe hadden zij praktisch geen verlies geleden in termen van rijkdom of levens. Echter, de inval van Qurs bin Jabir was er een die praktisch schade toebracht aan de moslims. Met andere woorden, zelfs na de aanvaarding van de uitdaging van de Quraysh waren het de ongelovigen die praktisch de strijd begonnen. Dan was er de expeditie van Abdullah bin Jahash. Deze expeditie vond plaats naar een vallei in de buurt van Mekka, genaamd Nakhla. Over deze expeditie is vastgesteld dat in de maand Rajab de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Abdullah bin Jahash samen met 8 muhajirin stuurde. Niemand van de Ansar was onder hen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf hen een brief en instrueerde dat deze pas na 2 dagen reizen geopend mocht worden en dat de instructies erin opgevolgd moesten worden. Maar niemand zou gedwongen worden om verder te gaan na het lezen van de brief. Na het voltooien van 2 dagen reizen opende Hazrat Abdullah bin Jahash radiyallahu ta'ala anhu de brief met de instructies en las het. In de brief stond: wanneer jullie mijn brief openen en lezen, moeten jullie je reis voortzetten en naar Nakhla gaan, dat tussen Taif en Mekka ligt, en de beweging van de Quraysh observeren en ons dan over hen informeren. Toen Hazrat Abdullah bin Jahash deze brief las, zei hij: ik moet horen en gehoorzamen. Toen zei hij tegen degenen die hem vergezelden: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft mij opgedragen om door te gaan richting Nakhla en de bewegingen van de Quraysh te observeren, zodat ik de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kan informeren over wat zij aan het doen zijn. Hij verbood mij om iemand van jullie te dwingen zich bij mij aan te sluiten. Degenen van jullie die het martelaarschap wensen, kunnen mij vergezellen, en wie terug wil, kan gaan. Echter niemand van hen vertrok, en ze vertrokken allemaal richting Hijaz.
Onderweg verloren Hazrat Saad bin Abi Waqas en Hazrat Utba bin Ghazwan hun kameel. En beiden werden achtergelaten, terwijl ze ernaar zochten, terwijl Hazrat Abdullah bin Jahash en de rest van degenen die hem vergezelden, verder gingen, totdat ze Nakhla bereikten. Daar kwamen ze toevallig langs een karavaan met rozijnen, leer en andere handelswaar van de Quraysh. In deze karavaan bevond zich ook Amr bin Hazrami. Toen de Quraysh van Mekka de moslims zagen, werden ze bang. Hazrat Okasha bin Mihsan, die een kaalgeschoren hoofd had, kwam voor hen. Bij het zien van hem werden de ongelovigen tevreden, zeggende dat er niets te vrezen was, omdat deze mensen gewoon op Umrah gingen. Toen overlegden de moslims met elkaar over het feit dat het de laatste dag van de maand Rajab was. Ze dachten dat als ze zouden vechten en hen zouden doden, ze dat zouden doen tijdens een heilige maand. Als ze zouden wachten, zou de vijand 's nachts de heilige grens binnengaan en onbereikbaar worden. Uiteindelijk was iedereen het er unaniem over eens dat de karavaan aangevallen moest worden. De details van dit incident zijn al eerder genoemd in verband met de metgezellen. Hazrat Waqid bin Abdullah Tamimi schoot een pijl naar Amr bin Hazrami, die hem doodde. De moslims namen ook 2 individuen gevangen, terwijl een derde succesvol was in het ontsnappen. Daarna bracht Hazrat Abdullah bin Jahash de kamelen en 2 gevangenen naar Medina voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Toen Hazrat Abdullah bin Jahash Medina binnenkwam, sprak de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem aan en zei: Ik heb je niet bevolen de wapens op te nemen tijdens de heilige maand. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf de kamelen en gevangenen een plek om te verblijven en weigerde om enige buit te accepteren. Sommigen beweren dat het doel van deze expeditie was om te plunderen en te roven. Dit was niet het doel. Als dat zo was, zou de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hun daden prijzen. In plaats daarvan vond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hun daden verkeerd. Aan de andere kant ontstaken de Quraysh ook in oproer, omdat de moslims de heiligheid van de heilige maand schonden. Bovendien, vanwege het feit dat het slachtoffer Amr bin Hadrami een hoofdman was en een metgezel van Utba bin Rabia, de hoofdman van Mekka, maakte dit incident de Quraysh zeer woedend, waardoor ze zich met nog meer passie en ijver dan voorheen voorbereidden op een aanval op Medina. De slag bij Badr was dus vooral het gevolg van deze voorbereidingen en gevoelens van vijandschap. Dit incident leidde tot veel discussies, zowel onder de moslims als onder de ongelovigen. Uiteindelijk werd de volgende Koranvers geopenbaard die als troost diende voor de moslims. Allah de Almachtige verklaart: Yas'alunaka 'an ash-shahr al-harami qitalin fihi. Qul qitalun fihi kabir. Was-saddun 'an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjid al-haram. وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. Dat is, zij vragen u over het vechten in de heilige maand. Zeg: daarin strijden is een grote overtreding, maar de mensen met geweld van de weg van Allah afhouden, de heilige maand, de heilige moskee verwerpen, of anders gezegd, hun heiligheid schenden, de mensen met geweld van het heilige gebied verdrijven, zoals jullie gedaan hebben. O afgodenaanbidders! Al deze daden zijn in de ogen van Allah een grotere zonde dan strijden in de heilige maand. Voorwaar, chaos zaaien in het land tijdens de heilige maand is erger dan doden om het te stoppen. O moslims, de staat van de ongelovigen is dat zij zo verblind zijn door hun vijandschap voor jullie, dat zij niet zullen ophouden met jullie te bevechten op een gegeven moment of plaats, en zullen doorgaan met jullie te bevechten totdat zij jullie van jullie geloof afkeren, als zij daar de kracht voor hebben. Allah de Almachtige was zich ervan bewust dat de ongelovigen zouden blijven proberen om de moslims van hun geloof af te brengen. Om deze reden uitte Allah de Almachtige geen enkel ongenoegen over wat er was gebeurd.
Het is door de geschiedenis heen bewezen dat de leiders van de Quraysh hun moorddadige propaganda tegen de islam net zo actief zouden verspreiden in de heilige maanden. In feite zouden zij profiteren van de samenkomsten en reizen tijdens de heilige maanden en zouden zij nog actiever worden in het verspreiden van strijd en chaos. Bovendien zouden zij zonder enige schaamteloosheid de heilige maanden veranderen om zichzelf met leugens tevreden te stellen, een praktijk die zij nasi noemden. Zo'n reactie zou zeker troost brengen aan de moslims. Maar het zorgde er ook voor dat de Quraysh tot bedaren kwamen. Zij ontvingen ook kennis over de goddelijke openbaring over deze zaak. In deze tijd arriveerden ook 2 mannen van de Quraysh in Medina om hun gevangenen te bevrijden. Echter, omdat Sa'ad bin Abi Waqqas en Utba nog niet waren teruggekeerd en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zich bewust was van het ernstige risico dat zij in de handen van de Quraysh zouden vallen, die hen niet zouden sparen, weigerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de gevangenen vrij te laten totdat zij terugkeerden. De heilige profeet zei: wanneer mijn mannen veilig terugkeren naar Medina, zal ik jullie mannen bevrijden. Dus na hun terugkeer bevrijdde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de 2 gevangenen na het aannemen van het losgeld. Ghazwa Badrul Kubra, namelijk de grote slag van Badr. De heilige Koran heeft ernaar verwezen als Yawm al-Furqan. Hazrat Khalifatul Masih I radiyallahu anhu verklaart dat de Furqan, namelijk onderscheiding van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, plaatsvond op de dag van Badr, toen de trouwe en machtige leiders van de vijand omkwamen en de moslims de overwinning behaalden. Op een ander moment, terwijl hij het woord Furqan definieert, verklaart Hazrat Khalifatul Masih I: ik heb van de Koran geleerd dat Furqan de naam is van zo'n overwinning die resulteert in het breken van de ruggengraat en kracht van de vijand. Dit werd gedemonstreerd ter gelegenheid van de slag bij Badr. Deze slag wordt ook Badrul Thani, Badrul Kubra, Badrul Uzma en Badrul Qital genoemd. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vernam dat Abu Sufyan terugkeerde uit Syrië met de handelskaravaan van de Quraysh, bestaande uit 1000 kamelen. Deze karavaan bezat een grote hoeveelheid rijkdom van de Quraysh. Als iemand ook maar een klein beetje goud bezat, dan had hij bijgedragen aan de financiering van deze karavaan. Er wordt gezegd dat er een enorme hoeveelheid rijkdom in was geïnvesteerd. Deze karavaan bestond uit 30 tot 40 mannen, of volgens één verhaal uit 70 mannen. Dit was dezelfde karavaan die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam achtervolgde en Ushaira bereikte. De karavaan was echter al op weg naar Syrië. Voor deze expeditie vertrok de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in Jamadul Ula of Jamadul Akhir in 2 Hijri. Toen hij hoorde over de terugkeer van deze karavaan, nodigde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de moslims uit om met hem mee te gaan en zei: dit is een handelskaravaan van de Quraysh die veel van hun rijkdommen vervoert. Gaat heen, want het kan zijn dat Allah jullie oorlogsbuit schenkt. Sommige mensen die gewend zijn om op zoek te gaan naar gelegenheden om beschuldigingen te uiten, of misschien degenen die kennis ontberen, beweren dat de moslims begonnen te plunderen en te roven nadat ze naar Medina waren gegaan. Als voorbeeld noemen zij de achtervolging van deze karavaan. Dergelijke beweringen komen voort uit volslagen onwetendheid, gebrek aan kennis en onbekendheid met de oorlogsomstandigheden in die tijd. De daad van het onderscheppen van de handelskaravaan van de Quraysh was helemaal niet schuldig. De details van dit incident zijn vermeld door Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib in zijn boek Het leven en karakter van het zegel der profeten. Hij schrijft: op weg gaan om de karavaan te onderscheppen is helemaal niet bezwaarlijk. Ten eerste was de karavaan die de moslims achtervolgden geen gewone karavaan. Iedere man en vrouw van de Quraysh had er een aandeel in. Dit toont aan dat, met betrekking tot deze karavaan, de intentie van de leiders van de Quraysh was dat deze winst zou worden gebruikt om oorlog te voeren tegen de moslims. De geschiedenis bewijst dat juist deze winst werd gebruikt om de slag bij Uhud voor te bereiden. Als zodanig was het onderscheppen van deze karavaan een noodzakelijk onderdeel van de oorlogstactiek.
Ten tweede was het ook in het algemeen noodzakelijk om deze karavanen van de Quraysh te onderscheppen, omdat ze bewapend waren en zeer dicht langs Medina zouden trekken. De moslims bleven voortdurend in gevaar van hen en het was noodzakelijk om hier een einde aan te maken. Ten derde, waar deze karavanen ook heen reisden, ze zouden de stammen van Arabië zwaar ophitsen tegen de moslims, waardoor de staat van de moslims steeds kwetsbaarder werd. Als zodanig was het blokkeren van hun doorgang een onderdeel van hun beschermings- en zelfverdedigingsprogramma. Ten vierde hing het levensonderhoud van de Quraysh voornamelijk af van de handel. En daarom was het onderscheppen van deze karavanen een uitstekend middel om de Quraysh tot inkeer te brengen, hen van hun oorlogsdaden te weerhouden en hen tot verzoening en het stichten van vrede te bewegen. Om dergelijke oorlogen te voorkomen, leggen sommige naties tegenwoordig sancties op, maar ook deze worden onterecht en op een onrechtvaardige manier opgelegd. Als het ware was dit een actie die leek op het opleggen van een sanctie. Bovendien was het doel van het tegenhouden van deze karavanen niet om ze te plunderen of te roven. Integendeel, zoals de heilige Koran zelf duidelijk stelt, was het doel van de moslims om de karavanen tegen te houden tijdens deze speciale missies niet uit een verlangen naar hun rijkdom. Maar in plaats daarvan was het in een poging om het lijden en het zwoegen te verminderen wanneer ze met hen geconfronteerd werden, in tegenstelling tot het aangaan van een gevecht. In ieder geval stuurde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam 2 van zijn metgezellen, Hazrat Talha bin Ubaidullah en Hazrat Sa'id bin Zaid, om inlichtingen over deze karavaan te krijgen. Deze 2 metgezellen vertrokken uit Medina en nadat ze informatie over de karavaan hadden verzameld en teruggekeerd waren naar Medina, kwamen ze te weten dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam al vertrokken was. Daarom gingen ze met z'n tweeën op weg naar Badr. Maar ze kwamen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam onderweg pas tegen, toen hij al terugkeerde na te hebben deelgenomen aan de slag bij Badr. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam wees hen echter toch een deel van de oorlogsbuit toe. Aan de andere kant kreeg Abu Sufyan bericht van zijn spionnen dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was vertrokken met zijn metgezellen om zijn handelskaravaan aan te vallen. Er wordt ook gezegd dat Abu Sufyan iemand ontmoette die hem informeerde dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam deze karavaan vanaf het begin wilde stoppen en dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam wachtte op de terugkeer van de karavaan. Toen hij dit hoorde, werd Abu Sufyan bang en betaalde een man genaamd Zamzam bin Amr Ghafari om richting Mekka te gaan en vertelde hem om de Mekkanen te informeren dat Mohammed sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezellen op weg waren gegaan om een van hun karavanen aan te vallen. Dus vertrok Zamzam snel. Toen deze boodschapper van Abu Sufyan Mekka bereikte, begon hij, zoals de Arabische gewoonte was, op een zeer ontzette manier te schreeuwen: O mensen van Mekka, Mohammed sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezellen zijn op weg gegaan om jullie karavaan aan te vallen. Ga en red hem. Tegelijkertijd ging Abu Sufyan door met het slim inwinnen van informatie en vervolgde zijn reis terwijl hij het moslimleger ontweek. Aangekomen bij de bron van Badr, vroeg hij iemand of hij hier iemand had zien komen. Hij antwoordde dat 2 mensen hier kwamen, hun kamelen bij een heuvel zetten en water gingen halen. Abu Sufyan ging naar waar de kamelen waren. Daar vond hij kamelenpoep. Hij raapte er een op, splitste het en vond een dadelzaad. Toen hij dit zag, zei hij dat dit het voedsel van Yathrib was. En hij begreep dat deze mensen uit Medina dichtbij waren. Daarom keerde hij snel terug naar zijn karavaan en hij week af van de normale weg en bracht hen via de kustlijn. Zo verliet hij Badr van de ene kant en ging haastig verder. Wat dit betreft is er een buitengewone droom van Atika bint Abdul Muttalib. En het bleek een waarheidsgetrouwe droom te zijn. De droom is als volgt.
Atika bint Abdul Muttalib was de tante van vaderskant van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en de moeder van al-Mu'minin Hazrat Salama radiyallahu ta'ala anha. Over haar acceptatie van de islam zijn beide vertellingen gevonden. Volgens sommigen accepteerde ze de islam, maar de meerderheid is van mening dat ze de islam niet accepteerde. Niettemin 3 dagen voordat de boodschapper van Abu Sufyan Zamzam Medina bereikte, zag ze een droom die haar bang maakte. Ze riep haar broer Abbas bin Abdul Muttalib en zei: Mijn lieve broer, bij God, vannacht heb ik een droom gezien die mij als versteend heeft achtergelaten. Ik vrees dat een ramp of een beproeving uw volk zeker zal treffen. Houd wat ik u ga vertellen geheim. Volgens een overlevering zei Atika: tenzij jullie mij plechtig beloven dat jullie dit aan niemand zullen vertellen, zal ik jullie de droom niet vertellen. Want als de Quraysh van Mekka achter deze droom komen, zullen zij ons in moeilijkheden brengen en ons vervloeken. Zo beloofde Hazrat Abbas haar en toen vroeg hij haar wat ze in de droom had gezien. Atika zei: ik zag in een droom dat een man aankwam rijden op een kameel en in de vlaktes van Abta stond. Mekka en Mina stonden beide bekend als Abta. En het ligt dichter bij Mina. Toen schreeuwde hij met de hoogste stem: O mensen, ga binnen 3 dagen naar de plaats van jullie slachting. Atika zegt verder: ik zag toen dat mensen zich om hem heen verzamelden en hij ging toen de moskee binnen, dat wil zeggen de Kaaba, en mensen liepen achter hem aan en ik zag toen dat terwijl mensen zich nog steeds om hem heen verzamelden, zijn kameel hem toen op het dak van de Kaaba had gebracht. Toen schreeuwde hij weer: O mensen, ga naar de plaats van jullie slachting binnen 3 dagen. Ik zag toen dat zijn kameel hem naar de top van de berg Abu Qubais bracht. Er staat geschreven dat de berg Abu Qubais een prominente bergtop was ten oosten van Mekka. Vanaf daar brulde hij weer uit volle borst. Hij nam toen een rots en rolde die de berg af. Zodra het de bodem bereikte, brak de rots in kleinere fragmenten. En er was geen enkel huis of verblijfplaats in Medina waar geen fragment van een rotsblok viel. Bij het horen hiervan zei Hazrat Abbas tegen Atika: bij God, dit is een zeer betekenisvolle droom. Houd dit geheim en vertel het aan niemand. Hierna verliet Hazrat Abbas het huis van Atika en onderweg ontmoette hij Walid bin Utba. Die een vriend van Abbas was. Hoewel hij zijn zus Atika had verteld het aan niemand te vertellen, noemde hij de droom aan Walid en vertelde hem het aan niemand te vertellen. Maar als iets eenmaal is onthuld, dan kan het niet verborgen worden gehouden. Walid vertelde het op zijn beurt aan zijn vader, Utba. En zo verspreidde het nieuws van de droom zich door heel Mekka. Als 2 mensen elkaar ontmoetten, spraken ze over de droom. Abbas radiyallahu anhu zegt: de volgende ochtend, toen ik rondes van de Kaaba ging uitvoeren, zat Abu Jahl met een paar mensen van de Quraysh. Toen hij mij zag, zei hij: O Abu Fadl, dit was de titel van Hazrat Abbas. Kom na het voltooien van jouw rondes naar mij toe. Hazrat Abbas zegt verder: na het voltooien van mijn rondes van de Kaaba ging ik Abu Jahl opzoeken. Hij zei: O Banu Abdul Muttalib, sinds wanneer verschijnen er vrouwelijke profeten onder jullie? Ik vroeg hem wat hij bedoelde. Hij antwoordde: mannen uit jullie midden hebben het profeetschap geclaimd. Dat wil zeggen verwijzend naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Nu zijn jullie vrouwen ook begonnen te claimen profeet te zijn. Wat is deze droom die Atika heeft gezien? Hazrat Abbas vroeg: welke droom? Hierop zei Abu Jahl: ze zegt dat ze iemand op een kameel zag aankomen.
die vervolgens uit volle borst riep, en daarna een rots van de berg naar beneden rolde. Vervolgens vertelde hij de hele droom. Abu Jahl zei toen: we zullen 3 dagen wachten en zien of de gebeurtenissen zich ontvouwen, zoals vermeld in de droom. Als het wordt vervuld, dan is dat prima. En als dit niet het geval is, dan zullen we een schriftelijke verklaring op de Kaaba plaatsen, waarin zou staan dat jullie de grootste leugenaars in het Arabische land zijn. Abbas vertelt verder: bij God, ik moest de droom ontkennen en ik vertelde hem dat Atika zo'n droom niet heeft gezien. Daarna verlieten we allemaal de bijeenkomst. 'S Avonds, toen ik naar huis terugkeerde, kwamen alle vrouwen van de stam Banu Abdul Muttalib naar me toe en zeiden: die ellendige en slechte man uitte eerst allerlei beschuldigingen tegen onze mannen, en jullie ondernamen geen enkele actie. Nu is hij begonnen met kwaad te spreken over jullie vrouwen, en jullie luisteren stilletjes naar hem en weerleggen hem niet. Waar is jullie eergevoel? Op deze manier spraken de vrouwen van zijn stam hem aan. Abbas vertelt verder: hierop zei ik: bij God, dit is precies wat ik heb gedaan en ik geloof dat er geen grotere wandaad is dan dit. Dus bij Allah, ik zal naar hem toe gaan en als hij weer zoiets zegt, dan zal ik wraak nemen van hem, namens jullie. Hazrat Abbas vertelt verder: op de 3e dag na de droom die Atika had gezien, verliet ik 's ochtends mijn huis en ik was in een staat van grote woede en van plan om wraak te nemen voor het onrecht dat ik die dag had gedaan. Toen ik de moskee binnenging, zag ik Abu Jahl, die een slank postuur en een scherpe tong had. Bij God, ik ging naar hem toe, zodat hij weer iets kon zeggen zoals hij eerder had gedaan, en als gevolg daarvan zou ik wraak nemen. Ik zag Abu Jahl echter naar de deur van de moskee rennen, dat wil zeggen naar de Kaaba. Ik dacht zelf op dat moment: wat is er met hem aan de hand? Moge Allah de Almachtige zijn vloek over hem uitspreken. Wat is er met hem gebeurd? Rent hij uit angst dat ik iets slechts tegen hem zeg? Echter, het feit was dat hij de luide schreeuw van Zamzam bin Amr Ghafari had gehoord, die ik niet had gehoord. En Zamzam was luid aan het roepen, terwijl hij op de kameel in het midden van de vallei zat. Hij had de neus en de oren van zijn kameel afgesneden, en zijn zadel omgedraaid, en zijn bovenkleed gescheurd, en hij riep: karavaan, karavaan. Met andere woorden, hij vroeg om hun karavaan te redden. Deze karavaan onder leiding van Abu Sufyan vervoert jullie handelsgoederen, en Mohammed sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezellen hebben hem aangevallen. Rijd zo snel als jullie kunnen naar hen toe, maar ik denk niet dat jullie in staat zullen zijn om op tijd te komen om hem te helpen. Namelijk, rijd zo snel als jullie kunnen naar hen toe, maar ik denk niet dat jullie in staat zullen zijn om op tijd te komen om hem te helpen. Abbas radiyallahu anhu vertelt verder: we raakten beiden zo in beslag genomen door dit nieuwe incident, dat we niet in staat waren om aandacht te schenken aan de eerdere zaak. Er staat geschreven dat toen de Quraysh de schreeuw van Zamzam hoorden, zij woedend werden en hun mensen begonnen klaar te maken voor de strijd. Zij zeiden: Mohammed sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezellen denken dat deze karavaan lijkt op de handelskaravaan van Ibn Hazrami. Dit is zeker niet het geval. Bij God, zij zullen er spoedig achter komen dat dit niet zo is. De karavaan van Amr bin Hadrami en dat hij gedood werd door de moslims is eerder genoemd in verband met de expeditie van Abdullah bin Jahash, waarin de moslims gemakkelijk in staat waren om Ibn Hazrami te doden en zijn bezittingen en rijkdom over te nemen. Hoe dan ook, nu begonnen de Quraysh van Mekka voorbereidingen te treffen voor de strijd en hun mensen gingen ofwel persoonlijk ten strijde of ze stuurden iemand namens hen en betaalden voor hun onkosten. Een van hun leiders zei: willen jullie toestaan dat Mohammed sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezellen, die zich van ons geloof hebben afgekeerd, en ook de mensen van Yathrib onze bezittingen in beslag nemen? Mijn rijkdommen en voedselvoorraden zijn beschikbaar voor wie ze nodig heeft. Op dezelfde manier
gaven mensen 200 dinar en anderen 300 dinar, 500 dinar enzovoort, en zeiden dat ze het konden besteden hoe en waar ze maar wilden. Sommigen boden 20 kamelen aan voor de strijd, en anderen namen de hele huishouding op zich van degenen die naar de strijd vertrokken. Degenen die niet persoonlijk aan de strijd konden deelnemen, steunden iemand anders om ten strijde te trekken door al hun onkosten te betalen. Op deze manier waren binnen 2 of 3 dagen hun voorbereidingen voor de strijd voltooid. Het moet hier worden opgemerkt dat, hoewel hij had aangekondigd dat ze er onmiddellijk zouden aankomen, ze er echter 2 of 3 dagen over deden om zich volledig voor te bereiden op de strijd. Hun inspanningen om voorbereiding te treffen bewijst dat de ongelovigen van Makka in feite op zoek waren naar een excuus om een strijd met de moslims aan te gaan. Als het hun bedoeling was geweest om gewoon de karavaan te beschermen, dan zouden ze onmiddellijk daarheen zijn gegaan toen ze het nieuws hoorden. Wat voor wapens ze ook te pakken konden krijgen, ze zouden het hebben gepakt en daar naartoe zijn gegaan. Dit was echter niet het geval. In plaats van de karavaan te beschermen, bereidden ze zich voor op een gevecht. Met betrekking tot de leiders van de Quraysh is er geschreven dat 5 leiders, Umayya bin Khalf, Utba bin Rabi'a, Shaba bin Rabi'a, Zuma bin Aswad en Hakim bin Hizam, een lot zochten door hun pijlen te werpen, om te bepalen of zij ten strijde moeten trekken of niet. Zij trokken de pijl die betekende dat zij niet ten strijde trokken. Met andere woorden, de pijl die zij selecteerden, was de pijl waarop stond dat zij niet ten strijde moesten trekken. En dus, ze besloten allemaal unaniem dat ze niet moeten gaan voor de strijd, maar Abu Jahl kwam naar hen toe en drong erop aan dat ze moeten gaan. Uqba bin Abu Mu'ayt en Nazr bin Haris steunden Abu Jahl en drongen er bij de anderen op aan dat zij ten strijde zouden trekken. Hierop zei de slaaf van Utba en Shaba: bij God, jullie gaan niet ten strijde, maar jullie gaan beiden naar de plaatsen waar jullie gedood zullen worden. Vervolgens besloten ze beiden om niet ten strijde te gaan. Maar Abu Jahl drong zo aan dat ze uiteindelijk beiden besloten om met de anderen mee te gaan, en dan zouden ze tijdens de reis omkeren. Verdere details met betrekking tot de voorbereidingen van de ongelovigen voor de strijd, hun vertrek en verschillende incidenten met betrekking tot dit zullen inshallah in de toekomst worden vermeld, aangezien er vrij veel details met betrekking tot dit zijn. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر